Ik ben Sylvio Teunis uit Bolzwart en ik ga op 25 september de Spartathlon in Griekenland lopen over een afstand van 246 kilometer. In 36 roeren, moet je dan knettergek wezen? Misschien wel een beetje, maar ik denk dat het nog wel meevalt. Het is de loop der ultralopen. Omdat het finishpercentage heel laag is, 30 tot 35%. En dus daar een hele grote tijdsdruk op legt. Die afgelopen weken zit je bijna iedere avond wel op de website van de Spartathlon te kijken en te zoeken. En je kijkt naar filmpjes en weet ik het allemaal. Dus weet je, het beheerst je leven wel een beetje. En wanneer neem je dat nog meer hoor? Aan het trainen natuurlijk, weet je. Vooral de weekenden wanneer veel getraind wordt, dan staat eigenlijk het hele huis op een kop. Want je traint 6 uren, je rust 3 uren. En mijn zoon loopt vaak 's nachts mee, mijn vrouw loopt vaak mee. Dus nou ja, dan kan je wel raden hoe het huis eruit ziet met sportschoenen, vuile sportkleding en dat soort dingen. Nou, voor een paar jaar terug ben ik begonnen met ultralopen en dan loop je een keer een 60 en dan heb je nog een keer een 60 gelopen en dan denk je van nou, misschien kan ik ook een 100 lopen. Nou, en als dat ook lukt, dan denk je van nou ja, maar eens een 24 uur proberen. Dus eigenlijk ben je een beetje op zoek naar de grenzen. Nou ja, dit is een van die grenzen die ik waarschijnlijk hoop te gaan halen. Wanneer is die Spartathlon slaggen? Ja, als je finish moet je zeggen, maar weet je, dat moet niet tegen... gezondheid is natuurlijk het allerbelangrijkste. Dus weet je, Spartathlon is geslagen als ik finish en dat ik de dag erna op het terras lekker een pot bier neem met de familie. Ja, ik denk dat het daar zelf wel een vorm van roofbouw is en dan net altijd even zoen. En dat zie ik wel het percentage wat uiteindelijk ik slag het in het beheljen van de rin. En dan, ja, ik denk wel een traject naar daar, dat is wel heel zoen voor een lief. Daar zelf, ik denk dat het mentale speeltje is dan ook heel belangrijk. Ik denk dat Guinean nog fit is na 150 kilometer. En dat wel, ja, diegene die dat heel graag wil en die de mentaal dat kan opbrengen nog, ja, die gaat dat heel in. Het is wel een van de ultraloop der lopen, dus ik denk van nou, daar wil ik gewoon aan meedoen. En als dat gedaan is, dan word ik lid van biljartvereniging Trapke in Bolzwart.